Dank u wel, voorzitter. Ik wil de rapporteurs hartelijk danken voor een constructieve werkwijze en een snelle werkwijze. Collega Stoep, Schaldemose en Brie. Want ik denk dat op deze wijze wetgeving gemaakt moet worden. Snel en degelijk. En ik wil ook de commissie bedanken en het raadsvoorzitterschap. Voorzitter, voor dit soort wetgeving hebben we juist Europa samengesteld. En ik denk dat het goed is om een enorme boost te geven aan de economie, met name het midden- en kleinbedrijf. Wij krijgen heel vaak klachten van kleine bedrijven, omdat ze zeggen wij worden belemmerd in de export en in onze bedrijfsvoering, omdat de grenzen gesloten blijven terwijl iedereen spreekt over de interne markt. Ik denk dat dit zal leiden tot meer draagvlak voor de Europese Unie. Omdat als kleine bedrijven, en dat is toch de kurk voor onze economie, en dat is toch ook de sector die zorgt voor de banen die wij heel erg nodig hebben binnen de Europese Unie, dat dit zal leiden tot meer draagvlak ook bij de lidstaten. Want voorzitter, en dat is eigenlijk het punt wat ik wil maken, we besparen aan administratieve lasten hierdoor 150 miljard per jaar. De begroting van dit jaar is 120 miljard, dus laat geen enkele lidstaat meer zeggen dat de Europese Unie te duur is, want ze houden er geld aan over zelfs. Ik wil dat toch even benadrukken. En er staan nu niet hele hordes pers buiten, omdat dit een heugelijk feit is, maar ik denk toch wel dat dit even gezegd moet worden. Wij als liberalen zijn natuurlijk erg blij dat de interne markt verstevigd wordt, meer dynamiek in de economie, en het zal leiden, denk ik, tot meer welvaart in Europa, wat goed is voor zowel de bedrijven als de consumenten, dus goed voor de Europese Unie. Ik zal geen gebruik maken van mijn volle tijd, want inhoudelijk hebben al heel veel collega's de zaak beroemd en genoemd dat het allemaal goed is, en ik zal dus niet technisch ingaan. Ik denk dat het een prima stuk is en ik hoop dat we het unaniem kunnen aannemen en dat het snel tot werking gaat. Wat ik nog wel vind, is dat de Europese Commissie, juist ook vanwege die omkering van de bewijslast, dat ze behoorlijk adequaat handelen als lidstaten misbruik maken, nog toch van de procedures om de markten te beschermen. En dat er snel en accuraat wordt ingegrepen als dat zo is. Dan denk ik dat het goed gaat werken. Ik dank u vriendelijk, voorzitter.